Goedenavond. Ik ben Bert Delen, een dichter uit Antwerpen die vanwege de liefde in Vogelwaren terecht is gekomen. Vorig jaar, naar aanleiding van 70 jaar watersnoodramp, kreeg ik de eer om als klimaatdichter een poëzievoordracht te brengen in het Watersnoodmuseum. Een deel van die gedichten breng ik ook hier. Verdronken land, een gedicht dat ik geschreven heb voor de Stichting Cultureel Erfgoed Zeeland. Verdronken land, het noodweer kende geen genade, verzwolg, verslond en overspoelde wat mens aan land voor hem bedoelde, tot alles weer in water waadde. Het kolkte ver voorbij het strand en brak door dijken en door muren. Een levenswerk in weinig uren verdween in een verdronken land. De zee werd om haar storm gevreesd, maar kon men deze kracht voorzien of diens verwoesting langs de kusten, als ook hoe daarna het water toch weer zou gaan rusten, alsof het nooit was hels geweest. Maar ondertussen stijgt het water wereldwijd en dat heeft zo zijn gevolgen. De ijsbeer zwemt. De ijsbeer zwemt al dagenlang, zover hij zien kan, niets dan grijs. Geen land in zicht en ook geen ijs, slechts water, hier als samenhang. Hij zwemt vanuit een levensdrang, vanuit zijn muilen dof gekrijs. De ijsbeer zwemt al dagenlang, zover hij zien kan niets dan grijs. Het economische belang, het rekent hem een dure prijs. De zwemtocht wordt zijn laatste reis, het zwemmen zelf een martelgang. De ijsbeer zwemt al dagenlang. Toen mijn kleindochtertje 2 jaar werd, heb ik in haar naam een klimaatpeutergedicht geschreven. Plastic soep. Hé, jij daar, grote kameraad, vertel mij eens, volwassen man, doe jij wel werkelijk wat je kan voor mijn toekomstige klimaat? En ja, ik weet, het is te laat. Een plastic soep en zeeën stijgen, maar toch wil ik wat uitleg krijgen of hier wat meer gebeuren gaat. Wat bossen bij, wat meer bewust, niet alles afschuiven op mij, want ja, ik word vandaag pas 2, maar heel wat maakt mij ongerust. We zitten diep in de puree. Dit gaat niet echt vanzelf voorbij. Vogels. Ik hoor daar buiten vogels fluiten, mooier nog dan struis of Bach, en kijk doorheen gezeemde ruiten en vraag hen of ik buiten mag. U bent reeds buiten, wij zijn binnen, zei een der vogels met een lach, waarna ik even moest bezinnen en zien ook wat die vogel zag. De hele wereld is een woonst voor ieder die van vrijheid houdt. En alles is er om het schoonst. De vogels fluiten hun refrein, een ode aan het wereldwoud, waar wij te weinig deel van zijn. En wat doe ik dan als opa of opie, zoals mijn kleinkinderen me noemen? Opie koopt een e-bike en fietst van Antwerpen naar Vogelware en terug. Opie op de e-bike. Opie bij de fietsendealer kocht zichzelf een E2-wieler, windkracht 10 of bakken regen. Niets houdt Opie nu nog tegen. Wat moet Opie anders doen? Tijd genoeg nu met pensioen en eco-tour of turbostand fietst hij zelfs van land tot land. Opie zoekt een escapade op de snelle fietsostrade, waar hij soms wel 40 haalt. Een petje op, een fietsbril op, lekker chaise, Opie straalt en ging nog steeds niet over kop. Vroeger waren er andere opa's. De foute opa. Opa is een wegpiraat.
Zijn slagschip is een 4x4, geen mens is veilig, ook geen dier als opa optrekt in de straat. En maken mensen zich dan kwaad, dan interesseert hem dat geen zier. Want opa rijdt voor zijn plezier en heeft een goede advocaat. Een beetje blind aan beide ogen, als mensen zeuren ook nog doof. Maar opa heeft een groot geloof dat hij verspreidt van huis tot huis. Want komt hij door een straat gevlogen, dan slaat men overal een kruis. En als laatste een gedicht dat wat alles, de natuur, het geloof en het oorlogsmuseum ook. Alles komt er een beetje in terug. Ik vond vanmorgen God tussen de rozen. Ik vond vanmorgen God tussen de rozen. Hij schikte traag de blaadjes van een kelk. Mijn aanbod van een drankje deed hem blozen. Een koffie werd het, met een beetje melk. Hij praatte heel bezield over tuinieren. De kleuren van de bloemen en het gras. En toonde tussendoor ook zijn manieren om blij te zijn met alles wat er was. Toen vroeg ik hem abrupt, en oorlog dan? Hij zuchtte diep. De vraag had wat teweeggebracht. Plots kleurde hij een blaadje rijper groen. Hij zei dat dit een deel was van zijn plan. Zoveel, zo mooi, een overvloed, zo sprak hij zacht. Ach, oorlog, ik vraag me af waarom jullie het doen. Dank u.